Trumpets blow. Yo kijkers van mijn kanaal, vandaag ben ik hier met mijn zus en ik ga vandaag de Try Not to Love challenge doen. Moet je nu al lachen? Oké, ik begin met drinken. Moet dat niet tegelijk? Nee, dat moet niet tegelijk. Oh jawel, dat moet wel tegelijk. Hè? Ja, Eerst niet tegelijk. Oké, eerst ons doen. Sorry. Nee, niet. Hoi, ik ben Enzo Knol. Leuk dat jullie kijken naar een gloednieuwe vlog. Vandaag ben ik hier met... Oké, heel kijkers van dit is zoiets. Trumpets blow.